Mark Kossar die hier naar de leiding gaat. Die zijn gewend op een 1000 zeemachines te rijden. Is eigenlijk de eerste wedstrijd op een 500. Nou, dat doet hij erg goed aan. Mark Kossar met Tim Zalvoort aan de leiding. Dan is het Christophe Renier met Herman Sanders. Die komt daar zo van achter. Dit is die Simon Beert hoor. Het is Simon Beert die zo doorsteekt naar die derde plek. Die gaat er hard aan. Het is Kossar nog steeds aan de leiding. Dan is het Grenier met Sanders. Dan is het Beert. Dan is het Jozef van der Berg. Klein foutje. Dan is het Grenier die kan onherroepelijk afstraffen. Want die Christophe Renier die komt er uit Zuid-Frankrijk, maar kent de Nederlandse omstandigheden als geen ander. Komt niet zo op die bocht uit, maar dat maakt niet veel uit. Er is Simon Beert nu in de aanval bij Kossar. En Kossar gaat de deur dicht. Nee, laat hem open staan. Dan is het Beert daar die hier onderdoor gaat. En die mannen komen met z'n tweeën veel nou. Ja, dan gaat het staan in het schutting. En dan is hij er gewoon kijken en keihard naar. Nou, kijken naar onze rechter. Ja, ik dacht al, dat lang, maar